Belastingdienst nog steeds grotendeels afgesloten. We hebben sinds donderdagmiddag een belastingdienst die gesloten is, tenminste grotendeels. En dat komt volgens de minister van Financiën door ransomware. Er zouden hackers zijn binnengedrongen in het digitale systeem van de Belastingdienst. Wat precies de situatie momenteel is, dat weten we niet. Of er daadwerkelijk een ransom, een losgeld is geëist. Wie erachter zit, dat zijn allemaal vragen. Er wordt in ieder geval hard aan gewerkt. En mensen die een afspraak hadden vandaag en ook voor morgen, die hebben al te horen gekregen dat er niet afgesproken kan worden dat de dienst dus dicht is. Er is een klein deel wel open en dat gaat over bijvoorbeeld het overschrijven van namen voor een auto. Dat is de afdeling die betreft de afdeling motorrijtuigenbelasting, inclusief het overschrijven van kentekens, zo zeg ik het goed. Die is wel open, maar grotendeels de rest is dicht.